Nou, ik had er weer eentje, hoor. Ach, wie zal dan deze groeten Rechnung dan betalen? Of zoiets. Ja. Dus vooral rustig blijven, John. En niet uitlachen, hè, die limbo. Dus ik zeg tegen die mevrouw... Ik wil u graag van dienst zijn. Hè? Maar dan moet u wel even proberen verstaanbaar te maken wat uw wensen zijn. Onze school heeft een rekening gestuurd waar u het niet mee eens bent. Heeft. Nee, onze school heeft. Wat jij wil. Dat mens zegt gewoon dat ze niks gehad heeft. Gehad heeft. Gekregen heeft, is het toch? Maar jij zal het wel beter weten, hè? Met Khadija. عايش نحوالك لاباس لاباس أختي الحمد لله ايش تعمل؟ Kijk, zo doe je dat. Zo hou je je spraakgebrek nou achter de deur. Begrijp je? Kijk, koffie, suikerklonteke en nog een beetje melkje van de kou. Nou, atje. Ach, John. Ik zoet die best goed vast zitten willen, hè? Maar was dat wel echt leren? Nee, dank je. Ik hou het gewoon bij het ABN. Ik ben niet zo'n dialect downie. Oké, is goed. Slama. Wat is mijn zus? Die is de geheimponing van de familie. De wat? Oh, de lolbroek. Oh, wat leuk. Dat wist ik helemaal niet. Dit echt net in de ABN-list, hè? Het is dialect, uit zijn streek. Kijk, ik heb hier een hele lijst met Amsterdamse woorden en uitdrukkingen. Leuk! Kan ik jou ook verstaan, John?